Zeg, wat heb ze nu allemaal in de viool laten duien? Wat is dat voor zwijnerij? Dat is geen zwijnerij, dat is hartstikke gezond. Ah. We zitten in de gevaarlijke leeftijd, Twijn. 50 plus. Dan heeft me supplementen nodig. Wat ga je met die versolie? Als er maar één ding zet, dan moet je daar met geen eens mee, ja. Op je kanaal. Dat is voor te slikken. Dat is hartstikke gezond. Slikken de Japanners ook. Die muren 100 en niet de maand. Ja, het zou natuurlijk geweldig zijn als je door het slikken van een paar vitaminepilletjes per dag gezond en fit kon blijven. Maar zo simpel is het gewoon niet. We lezen er elke dag wel over. Gezond en fit blijf je alleen als er voldoende variatie in je voeding zit en je goed beweegt. En over dat bewegen, daarover gaan we het hebben vandaag. Want om u een beetje op weg te helpen, gaan we een kijkje nemen bij een fitnesscentrum. We gaan kennis maken met Qigong. En een ergotherapeute gaat ons iets vertellen over handige tips in en rond het huis. En ja, ik moet ook een paar kilo kwijt. Dus als u nou even deze aflevering bekijkt, dan ga ik nog even verder met in het zweet werken. In december afgelopen jaar ben ik begonnen met trainen aan de sportschool. De reden waarom ik dit gedaan heb is dat omdat ik me niet goed in mijn vel voelde zitten. Ik voelde me dik worden, paffig, loom, ik had geen energie. In combinatie met de voeding en vloog de kilootjes er vanaf. En ik ben inmiddels dus 8 kilo zijn er vanaf en dat maakt mijn enthousiasme alleen maar groter om door te gaan. Goedemorgen, we gaan beginnen. Kom met. Ja goed, het woord fitness zegt natuurlijk al een hele hoop. Dus wat kan fitness voor je lijf doen? Ervoor zorgen dat je bewegelijker blijft, ervoor zorgen dat je krachtiger blijft, dat je stabieler blijft, dat je een betere conditie hebt natuurlijk. En dat alles samen zorgt voor een hogere belastbaarheid van je lichaam. Nou, een goede fitnesstraining die bestaat uit een combinatie van spierkracht, uithoudingsvermogen en cardio-fitnesstraining. Het is heel belangrijk dat 50-plussers aan hun conditie werken. Zeker in de huidige maatschappij waarvan de 50-plusser verwacht wordt dat hij tot zijn 67ste mag blijven werken, moet hij er eigenlijk wel voor zorgen dat hij in een goede conditie blijft. Ja. 6, 7, links, rechts, links, ombuigen en doorstappen. Ja, we beginnen met de warming-up. Tenminste, ik doe altijd mee met de warming-up. En dan gaan we, als we naar boven komen, zelf de toestellen wat we aan hebben gekregen toen we hier kwamen. Tenminste, ik doe dat wel zo. En daarna is nog even cooling down en dat is eigenlijk het programma. Goed zo. Heer de Rijn is een fysiotherapiepraktijk waarin veel mensen naartoe komen met allerlei klachten, nekklachten, rugklachten. En wat we hier dan doen is de mensen leren bewegen, leren omgaan met hun klachten, zodat hun klachten verminderen. En wat we dan vaak zien is dat de mensen na afloop van hun therapie graag met het bewegen door willen gaan. En dat gebeurt dan bij ons in oefengroepjes in de fitnessschool, zal ik zeggen. En op die manier gaan we de mensen verder begeleiden. Ja, en de mensen vragen me natuurlijk vaak van, wat is dat nou, gezond bewegen? Nou, gezond bewegen, dan gaan we hiervan uit, je moet 30 minuten per dag matig intensief bewegen. En matig intensief bewegen betekent dat je hart en je longen harder moeten werken. Dus je hart gaat sneller kloppen, je gaat er zelfs wat van zweten. Ik wil gaan fitnessen om de conditie een beetje op peil te houden, het bewegingsapparaat een beetje aan de gang te houden.
Conditioneel, als je dat iedere week doet, dan merk je op een gegeven ogenblik als ik een week niet geweest ben. Als je hier aan het sporten bent, dan houden we je in de gaten. Als je een beweging of een oefening verkeerd doet, staat gelijk iemand naast je en zegt hoe de oefening gedaan moet worden. En dat mis ik op de vorige sportschool, miste ik dat wel. Dus als je goed beweegt en zorgt dat je in een goede conditie bent, dan kun je op een prettigere manier oud worden. Oké, fitness is dus een prima manier om je conditie te verbeteren. Maar er zijn natuurlijk ook nog andere mogelijkheden. Hebt u wel eens gehoord van Qigong? Het is een 3000 jaar oude bewegingsleer die bestaat uit rustige, sierlijke bewegingen. Qigong ontspant, brengt rust en regelt de energiestroom in het lichaam. Ik was met de FUT, 62 was ik, en toen dacht ik wil op een andere manier met mijn lichaam omgaan. Niet meer alleen via mijn hoofd, maar met mijn lijf. En toen heb ik gegoogeld en toen kwam ik de witte kraanvogel tegen en Emmy. En ook dat ze wel lessen buiten geeft. Qigong kende ik niet, nooit Tai Chi wel, Qigong niet. Proefles genomen. En ik ben een ontzettende fan geworden van de Qigong. Ik doe het inmiddels 5 jaar. En het is voor mij een absolute eye-opener hoe je met je lichaam kan bewegen. Er zijn 4 principes bij de Qigong die altijd terugkomen. Dus ontspannen, ademhaling, beweging en een goede houding. En afhankelijk wie jij bent of waar je voor komt, zal jouw doel heel anders zijn. Voor een sporter is het weer anders dan voor iemand die COPD heeft of hyperventileert of voor een muzikus. Maar die 4 principes komen altijd terug. En we proberen door de bewegingen steeds in hetzelfde ritme te houden, niets te verstoren in de hartslag en de bloeddruk. Dus we creëren de rust en de balans in de beweging. Mijn doelgroep, dat is eigenlijk voor iedereen. Dat betekent dat ik mensen heb, beginnende bij 19 en de oudste is 83. Maar de meeste mensen zijn toch tussen de 50 en de 60. Het zijn mensen die gezond zijn, komen om lekker op een andere manier in hun lijf te zitten. En er zijn ook heel veel mensen die of doorgestuurd worden door arboartsen of reumatologen. Dus mensen die in het herstellen zijn van ziekte, van burn-out. Maar mensen ook met Bechterew, ME, MS, fibromyalgie zijn er nogal wat. Het leuke is dat het dus echt helemaal doorpakt op je hele bestaan. Dus op je dagelijks leven. Dus hoe je omgaat in spannende situaties of als er stress is, dan hoor ik altijd een beetje de stem van Emmy. Staan, voel voeten, voel je hele voet, sta op de grond en buik. En dan ben je gewoon vanzelf ineens veel rustiger. En kan je de spannende momenten veel makkelijker aan. Dus het heeft een enorm effect op hoe je omgeving ervaart, hoe je met mensen omgaat. En dat gebeurt veel meer vanuit dat lichaam, de rust die je in het lichaam hebt gevoeld. En dan zie je weer opscheppen. Zeg jij het tegen? Hebben ze trouwens ook pillen voor je verzoek uit? Dat keupje zo die pillen die ik slik, Twijn. Lorenz, wie vief organisch en elastisch en van alles stikt door die been. Ja, als klein spreekt het in een elastiek. Zeg, en doe in gods om de gordijnen touwen, wat de lui aan het denken. Oh, jij is er met hun schat. Maak het dan niet gek. George en Emily Scharnig zijn vaste bezoekers van het fitnesscentrum. Beide lijden aan de longaandoening COPD. Zonder de trainingen zou het runnen van een eigen bed and breakfast in Oost-Maarland wellicht niet mogelijk zijn. Hier is 5 jaar geleden begonnen. Hier zat ik. Sloot me helemaal af. Heel veel moeite met mijn eigen. Veel angstgevoel. Wist niet waarvan ik kom.
hulp gehad, mocht allemaal niet baten. Ik ben bij de psychotherapeut aangekomen. Die ging denken dat het boven in mijn bol zat. Na de hand heeft de dokter mij gezegd, probeer eens bij een longarts. Dan gaan we het zo van de andere kant bekijken. Dat heeft geholpen, want daardoor ben ik bij de fysiotherapeut terechtgekomen. Stel dat je toch een chronische aandoening hebt, zoals een longaandoening, COPD bijvoorbeeld, hart-vaatziekten, reuma, zelfs bij bepaalde vormen van kanker, is het heel belangrijk om te bewegen. Dat is ook wetenschappelijk bewezen. Nou, en wat we merken dat ook heel erg belangrijk is het groepsgebeuren. Er zijn toch een beetje lotgenoten onder elkaar. Mensen herkennen de problemen die ze zelf hebben ook bij anderen. Zoals altijd bleek, Jos nogal bang was, dus ik dacht, ik laat hem niet alleen gaan. Ik ga altijd overal samen met hem naartoe. Dus ik ging ook met Jos mee naar de therapeut. Wat bleek, toen ik daar kwam, had hij toch wel gauw in de gaten. Nou joh, luchtwegen zijn ook niet zoals het moet. En het testen bleek dat ik precies hetzelfde had als Jos. Wat uiteindelijk geresulteerd heeft dat we nou samen 2 keer in de week therapie doen. En we daar samen heel veel baat bij hebben. Kom op, ja. 1, 2, 3. Nou, ik ben zelf dan gespecialiseerd in de longaandoeningen. Daaruit is dus bekend dat mensen die bewegen minder ziekenhuisopnames hebben. Zelfs minder snel doodgaan. Bovendien verbetert de kwaliteit van leven. Je krijgt een betere conditie, betere spierkracht. Mensen kunnen gewoon veel meer ondernemen. Als je naar onder gaat. Keurig. Ja. 4 en los. Rustig blazen nu. Het COPD heeft me zo aangetast dat wij ons werk niet meer konden uitvoeren. En dat is heel jammer. Ja, we hebben nu samen een bed and breakfast. En dan kunnen we alles samen doen. We kunnen onze tijd zelf indelen. Als we moe zijn, doen we het wat minder. Hebben we veel energie, dan doen we wat meer. Als we de therapieën niet volgden of niet gehad hadden, dan hadden we dit nooit van elkaar kunnen krijgen. Door de therapie is het leven heel aangenaam geworden. Allerlei klusjes in en rondom het huis kunnen aardig wat energie kosten. Vooral als je gezondheid niet optimaal is. Dan kan een ergotherapeut u misschien helpen met tips en trucs om het leven wat aangenamer te maken, zodat je langer zelfstandig kunt blijven functioneren. Een ergotherapeut houdt zich bezig met mensen die tegen beperkingen aanlopen. Dat kan zijn door een ziekte of aandoening, maar dat kan ook zijn voor gezonde mensen die bijvoorbeeld iets willen veranderen in een woning. Misschien een nieuwe keuken willen of een nieuwe badkamer. Ook daarin kunnen wij advies uitbrengen. En ons uiteindelijke doel is om iemand zo zelfstandig mogelijk in zijn eigen omgeving te laten functioneren. Dus dan gaat het licht in. Ja. Normaal als ik zit ik dan en dan leg je mijn buksje en dan zet ik hem eigenlijk ook altijd niet al dit sowieso kort bij. Dus als we inderdaad deze plek bekijken, dan kan je bepaalde dingen aanpassen, bepaalde dingen ook niet. Also wie de tafel en je kan niet hoger. Dus dan moet het wie het nu is zo ideaal mogelijk zien te maken. Dat je aan kunt werken zonder dat je heel veel klachten hebt. En die pak je zo vast, hè? Dus niet met de vinger, maar gewoon zo. Zet je er neer. Op het randje. En dan kun je deze schuiven. En die laat je op. Ergotherapie is echt maatwerk. Dus iedereen is verschillend. Iedereen heeft zijn eigen lengte, gewicht, uithoudingsvermogen, maar ook kenmerken. En dat moeten weer overeenkomen met de omgeving. Dus ga één keer de deuk over de kraan. En dan gaat je eigenlijk hem zo. Zitten allemaal direct op been. Til je linkerbeen eens op. Ik ben Tai Chi gaan doen omdat ik een hersenbloeding heb gehad en ik heb reuma. En ja, via ben ik dus hier bij Emmy terechtgekomen. En toen merkte ik dat het heel goed voor mij was om bewegingen te doen. En door die hersenbloeding kon ik mijn beroep eigenlijk niet uitoefenen. Ik ben harpiste. En dit gedeelte van mijn lichaam kan ik nu veel aandacht aan geven. En daarom heb ik nu het idee dat ik 2 handen heb en 2 armen. Qigong opent. Qigong spreekt heel erg het gevoel aan bij mensen. Emoties
worden opengebroken. Juist als mensen de rust gaan vinden, als mensen gaan stilstaan. Dat wat ze altijd hebben proberen te onderdrukken, komt naar boven en dat mag. Als je iets aan je conditie wil doen, dan kost dat tijd. Gezondheid kost tijd. En als je geen tijd hebt, moet je tijd maken. Dat is de enige mogelijkheid om iets aan je gezondheid te doen. Het einde van de les is gewoon lekker een kopje koffie drinken. En dan even gezellig bij elkaar zitten babbelen. Ja. En misschien ook nog wel een mopje vertellen. Hallo? Ja, momentje hè. Hé, Paul van die. Paul, wat voor Paul? Ik ken niet de Paul. Paul de Hollandag. Vergeten? Wat blief? Even weer Fortuna. Nu! Ik moet nu opleggen, hè. Dag, Paul. Vergeten? Wat? Ik? De band? Hoe is de vessel? Nou, ik hoop maar dat het goed komt met die twijn. Dat sporten, dat hoeft helemaal niet zo duur te zijn. Dat kun je hier zien in Sportpark West met al deze apparaten. Maar er is ook een boekje van de gemeente waarin allerlei gratis sportactiviteiten staan. Wilt u nou meer weten over fitness bij Heer de Rijn of Qigong bij de Witte Kraanvogel? Of wilt u weten wat ergotherapie voor u kan betekenen? Dan moet u even naar de site grootverein.nl bij de praktische info. En als u zich inschrijft voor onze nieuwsbrief, dan kunnen we u helemaal op de hoogte houden van onze volgende afleveringen. Oké, ik vind dat ik genoeg gedaan heb voor vandaag. Nou is het de beurt aan u. Veel succes en graag tot de volgende Grootverein.